betekent dat er eigenlijk te snel is om heel goed te wezen. Wat het Arnold Venema nog even benauwd aan. Want Jaap Hofstee die een uiterste poging om eerste te worden. Hij lijkt heger, maar bij de tonnen kwam er correct even wat minder uit. Nou, het weer verschil, schot op schot hier en waar. Maar Arnold Venema is nog lang geen kampioen. De finish die kwam is zover wat door het mat, dus we moesten de vierde beschermen in elk geval. Arnold Venema 1, Jaap Hofstee 2, Pieter Herma draaien. En het zwarte weer mij Jaap Hofstee 4, mij IE. Wij doen de klasse A-lieds en de Arnold Venema die had nog wel al die wedstrijden nog nota compleet op koplijn. Onbedreigend trovaden ik, want dat schip is helemaal bijgeholpen. En dan zit er achterin naar een waardeloze start. En op het tweede plak, Jaap Hofstee, daar is hij weer van de 10. Dat is geweldig knap, want die had even race Pieter Herma van de Engel in de smeltenkop de Loefhout gezet. Maar wij volgen dezelfde kop, want er is spannend en Jaap Hofstee, als het die net mist met zwarte weer, is dit zijn eerste echte grote overwinning. Fantastisch tot mijn klassement van kampioenschap. Op een derde Jaap Hofstee, het zwarte weer, al bekend super voor u alle jaar, dat er heel mooi zielt. Maar ja, als je kampioen willen worden, Jaap Hofstee, dan moet er toch maar de eerste plankjes bij komen, omdat hij nog vele mooie scoren heeft. Ja, dan hebben we de uitslag van de klasse A klein. Dat is 1 Jaap Hofstee, 2 Arnold Venema. En nu zit Jaap Hofstee, de grote concurrent van Arnold Venema, op kop. Het klassement is dit hartstikke interessant. Want het is Jaap Hofstee van de 10 met zwarte bier die als eerste binnenkomt. En dan alweer op de zonde plak. Bijvoorbeeld er na je valse start op mij beginnen moet. Arnold Venema. De klasse A-lieds die is aan het zielen om het kampioenschap. Het zwarte wie van Jaap Hofstee en de hoop op welvaart van Arnold Venema. Ja, die winnen aan elkaar wegen, ontjuster. Alleen doe maken Arnold Venema een valse start en daarmee verspillen eigenlijk al het kampioenschap. En kunnen we nu al vast zien dat Jaap Hofstee kampioen is. De kampioen Jaap Hofstee, ze kan wel nemen, want er kan hem niks meer misgaan. Die heeft nou de koppositie gepakt ten koste van racer Pieter Herma. Ze gaan elke kant uit bij de gate. Dat is het wat een beetje stik en daar volgen ze al de hele vloot op. Maar het is passend en ik treffend dat Jaap Hofstee alweer een overwinning boekt. Maar wat we nou maar even aandacht hebben van de kampioen in de klasse A-lieds. Want ik kroep aan boord bij het zwarte wie. En Jaap Hofstee en de bewoningsleden net hem ook wensen. Ja, dankjewel. Je wint de klasse apart. Jouw keer woen, 3 keer een tweede plak. Ja, klopt helemaal.